Dat vernemen ik bij camping Het Wiet in Jannewaard. Op dit stuit is een tredde van het park bezet. Dat wie vliegen hier wel even oors. Voor hier ziet met camping, ik denk zo na 5 tot 10% vol. Toen kwamen er geen gasten, toen werd het te koud, ze winnen er net. En nu is het, ja, het is de meeste tijd een mooie waar, dus de klanten die komen wel, het best. We zijn hier vanaf donderdag, dus we hebben al een paar mooie dagen achter de rug. Maar gisteren was het niks, maar goed, dat is ook wel weer knus in de tent met elkaar. En dan liet de zin hem vermoorden net zien. De campinggasten die er binnen vermaakt je wel. Troch dit goede vastseizoen begint ik het al reserverings voor de zomervakantie al aardig erin. Het begin is goed en dat is altijd belangrijk, want dan boeken ze echt voor de hemelvaart en voor de zomervakantie. Hè. En dat is, als het dan zo koud is, dan zeggen ze van, we gaan mooi in de zomer geef ik naar het buitenland. En als het nou positief is en mooi waar, ja, dan boeken ze echt voor de zomervakantie. Dat is altijd mooi. In de zomervakantie gaan wij vaak wel naar het buitenland, ook vanwege het weer. Dan kan ik zeggen dat hier niet zo heel mooi weer is vandaag. Maar goed, daarom kiezen we bewust in de zomer ook voor het buitenland. En af en toe gaan we hier nog wel eens heen. Ja, een weekje of zo dan. Ik de watersportsector verneemt dat het goede vastseizoen uitnodigt om vakanties in eigen land te boeken. Er binnen nu al volle meerboten verhierd in vergelijking met het vastseizoen van Vliedenier. De cijfers zijn dat we 5% gemiddeld voorlopen op vorig jaar, toen we een heel matig voorseizoen hadden. Dus dat ziet er in principe positief uit. Nevens de watersportorganisatie Heerswa is het heel belangrijk dat de sector weer een goed seizoen draait. Ja, het betekent gewoon dat ze gewoon extra inkomsten genereren. En dat is natuurlijk weer positief, ook als ze nieuwe schepen willen gaan aanschaffen in de toekomst. Dus al met al betekent dat gewoon een beter rendement op de schepen die je in de verhuur hebt liggen.